Zijn we weer. Ik heb kunst gekocht en wel in de vorm van deze foto. En deze foto die moet in een lijst en die gaan we maken. Let's go! Net als elke andere fotolijst wordt hij rechthoekig. 1 meter bij 70. Aan de voorkant komt een staalstrip. Achterkant een houten framepje. De achterplaat en het glas. En de foto zelf. First things first. Alles op maat maken. Nou, dat is hem. En dan gaan we het klaarmaken voor het lassen. Super! Oh, lekker hoor! Ja. Nou, het hout aan het staallijmen ga ik hiermee doen, Bison Tix. En zoals met veel lijmen moet het minimaal op kamertemperatuur gebeuren. Nou, in mijn schuur is het 1 graden, dus dat wordt hem niet. Dus het hele circus gaat mee naar huis. Oké, nou, we zijn dus thuis aan het werk. Hier is het lekker warm en kunnen we het hout op het staal gaan lijmen. Maar voordat ik dat ga doen, wil ik het eerst nog even lakken, want dan krijgt het hout gewoon wat meer karakter.
Nou, we zijn terug in de schuur. Wat ik hier ga maken zijn de borgplaatjes waarmee ik het glas, de foto en het hout in het frame kan houden. Nou, dit zijn de onderdelen die we vanmorgen hebben gemaakt. Die gaan we op de lijst zetten. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we eerst de tochtstrip op het draagrondje zetten. Nou, de borgplaatjes zitten erop. Goedgekeurd. Het papier is op maat. Gaan we nu het glas erin leggen.